Goedendag, ik ben Rita van der Gouwera, een bloemke tussen de bloemenkurtassien. Ik ben 73 jaar jongstleden en woonachtig ter Gent. En ik heb een vraag over de mondmaskers. Wat is het nu? Sympathiek of bruut nudig? Want ik kijk elke dag nog de afspraken op canvas. Ja, Bart Scholz, ben misschien stoks geen intellectueel, maar ik zou toch graag een keer in uw kaksje snappen, Jean. Maar die Mark van Ranst, dat is een pipo, ja? Iest zegt hij week nog een stuk, zo'n mondmasker, dat is geen nut, hè? Dat is sympathiek, hoor. De mensen zullen er beter mee voelen, maar ze dan doen, maar dat is eigenlijk geen nut. Maar nu zegt hij, het draag van een mondmasker is aan te bevelen. Ja. Oké, de mens mag van gedachten veranderen. Maar van de week vraagt Bart Scholz aan hem van waar die noem kreeg. Je hebt toch eens gezegd dat ze niet nuttig waren en nu beveelde ze aan. Die pipo van de verangst antwoordt mijn uitgestreken gezicht. Ik had de mondmaskers altijd verdedigd van in het begin. Hallo van Rangst, ben misschien toch geen intellectueel, maar kunnen nog gewoon thuis, want er is niets meer zijn aankoop, zo. Ze liegen. En drooi gelijk de wind. We zagen toch Trump niet? Of wilde misschien zijn de politiek? Dan zaten we goed bezig, ja? Maar misschien hoort hij niet genoeg slopen, hè? Jeet, want in de mens, die naast dag en nacht in de wegen, hè, dat moet u toegeven, hè? Oh, tegen dat die lockdown gedaan is, dan ziet hij uit, lijkt mijn leeftijd. Soms kunt hij maar niet meer krijgen, zinne. Vind uit. Maar ik dwaal af. De mondmaskers. Oké. Als ze aanbevolen zijn, dan moeten we ze ons aanschaffen of zelf maken. Het probleem is nu, kan ik dan niet, kan ik niet naaien. Maar de naaimachine, maar wie niet sterk is, moet slim zijn. Ik heb de oplossing gevonden. De stofzuiger. Je pakt een stofzuigerzak, je doet er een elastiekje aan, met niets. En voilà, je hebt een perfect mondmasker. Die daar liggen kluten, de mier. Oh, nog één raad. Je moet wel een propere stofzuigzaak pakken, hè. Geen gebruikte. Wat kost dit voor? Dat is de gebruikte zaak.